We gaan samen heerlijk zingen. Wij gaan voor u zingen, u gaat meezingen. U zingt, nou, ik denk wel 60% mee. En als u de andere liederen kent, maar dat denk ik niet zo hier en daar. Ik denk dat er nog wel een paar voor onszelf overblijven. Geestelijke liederen, dat is onze drijfveer. Geloof in de drie enige God, de Vader, de Zoon en de Heilige Geest. God met de mens, maar het is God in de mens. Dat is het wonder van Pinksteren.
En ik zei al, we zijn hier met zo'n gemêleerd gezelschap. Dat is kostbaar. Ieder is waardevol voor de God van hemel en aarde. Die alles geschapen heeft. Die alle mensen ook het leven, het natuurlijke leven heeft gegeven. Dat menselijk geslacht al ontstaan is. En dat menselijk geslacht, dat is ontspoord. Ik zou zeggen, lees de Bijbel. En als u zegt, dat kan ik niet geloven, zeg tot God. Ook als u hem niet kent, of er misschien weinig mee hebt, zeg, ik wil het begrijpen. Bestaat u en openbaar me uzelf. En dan gaat hij dat doen. Als je oprecht bent in je vragen, in je verzoek. Het heeft mijn leven totaal veranderd, want soms maakt het geen verschil of je nou kerkelijk opgevoed ben, altijd ervan gehoord heb of misschien nog nooit van gehoord. Het altijd afgewezen heb. Voor God blijft u en jij even kostbaar. En die stromen van zegen, die zijn niet bedoeld voor een beperkt aantal mensen. Die zijn bedoeld voor elk mens. En misschien bent u hier gekomen en zeg ik ga vanavond een avond zingen. Want de omstandigheden, de zorgen zijn groot in mijn leven. Ik ken uw hart niet. Maar er is er één die u volkomen kent. En die weet van uw zorg, van uw nood, van al uw omstandigheden. Hij weet ook van alles wat er verkeerd gegaan is in het leven. Maar er zijn geen grenzen. Gaan we samen zingen aan Jezus macht. Van elk die wonderen van hem verwacht. Hij is immers God. Verwacht niet te klein van hem. Hij wil u zegenen. Gaan we samen zingen. U zingt het er vrij mee. En dan gaan we dat heerlijke lied zingen. Er is een God die hoort. En het laatste couplet zegt, zoek nou het heil. En als we het over het heil hebben, dat is een Bijbels woord, dat betekent de zaligheid. Zeg maar, dat is de hemel, dat is de heerlijkheid. Dat is een heerlijkheid die nooit op aarde zal komen. Thank you.
Hij sprak met zijn stem. En de wind hoorde naar hem. En de omstanders zeiden, wie is toch deze? Dat zelfs de wind en de zee hem gehoorzaam zijn. Als God spreekt, dan moet ieder het afleggen. Dan verstommen alle stemmen. Want hij is de Almachtige. Hij is de Alwetende. En hij is de Alomtegenwoordige. Dat betekent dat hij op elke plaats tegelijk aanwezig is. Daar is die God voor. Het is toch niet moeilijk te geloven. Je gelooft dat er een God is. Daar ben je God voor. En hij is de enige waarachtige God. En weet u, dat leven, die plasregens van die zegen, die stromen van levend water, die Heilige Geest, de Bijbel zegt dat als je die ontvangen hebt, die ontvang je op het geloof in de Heer Jezus. Die ontvang je als een onderpand. En een onderpand, dat is iets wat je nu al ontvangt, opdat je straks de erfenis zal krijgen. En die erfenis is de heerlijkheid. En die Heilige Geest die wijkt nooit meer van je. De Bijbel noemt dat wedergeboorte. En ik heb als tiener lang gezocht. Ik ben kerkelijk opgevoed. U misschien niet. Jij misschien niet. Of wel. Maar ik was zoekende. En ik hoorde dat woord, die Bijbel. Ik hoorde prediken. Ik hoorde dat evangelie. Maar hoe kwam het nou bij mij? Was het ook voor mij? Dat mensen worstelen daarmee. Is het ook voor mij? Ik ken uw achtergrond niet. Mensen worstelen daarmee. Is het ook voor mij? Nou, voor mij is het niet, zeggen ze dan. Al zo lief heeft God de wereld gehad. Daar hoort u en jij ook bij. En anderen zeggen, ik kan maar niet geloven dat er een God bestaat. Dan zou ik willen zeggen, kijk eens om u heen. Naar de schepping. Naar de bloemen, de vogels, het gras. Mag ik één ding zeggen? Uit mijn eigen leven. Als je Jezus hebt gevonden, heb je alles gevonden. Dan stopt het zoeken. Dan is er verzadiging in je hart, in je ziel. Dan is Hij komen wonen in je leven. Mijn Jezus, ik hou van u. Gaan we zingen. Dat is ook een bekend lied. Zing het mee met ons. Het is als samenzang bedoeld. En het spreekt er ook van. Hij in onze plaats. Toen u aan het kruis hing, een wond in uw zij en voor mij de genade.